Ja, dat is het probleem. Mijn vrouw die zei altijd, nou eventjes mag dat wel. Hij vraagt al toe, weken voordat hij het vraagt al toe, zei, mag je alsjeblieft even staan. Nou, dat is altijd, dat moet je ver weghalen. En dan, nou mocht het een keer, 14 dagen. Dan ruimen we mooi op en dan doen we rustig aan. En dan komt het hier allemaal in die kistjes weer terecht. En dan zetten we dat achter de bank, weet je wel. Er staat veel meer achter die bank allemaal. Dan zetten we het weer rustig in. Mijn vrouw zegt altijd, dit moet er ook uit. Want er ben net doodskistje, weet je. Ze moet eruit, zegt ze dan. Nou, en dan moet het straks, dit moet weer opgeruimd worden. Hè? Ik ben hier ongeveer weg van 84 af. Ik kwam een keer in de ziektewet en dan ga je, nou ja, ik kan niet stilzitten, weet je, dat hebben we zo geleerd. Nou, altijd bezig zijn, nou. Je moet altijd wat in de handen. Nou, ze was vroeger nog, bij een baas ook nog. En zodoende, ben ik er maar met begonnen. Ik dacht, dan ga ik eerst de mast maar eens even maken en zo. En die balken er allemaal aan. En het hele spultje. Nou, en zul je dat gaan horen. Ja, pielen de weg. En dan rustig aan. Nou, wel goed doen, weet je wel. Eerst zou ik dat heel snel doen. Maar ik dacht, doen we rustig aan. Nou, dan doen we het wat beter en ga je er ook wat meer plezier van. Er zitten 90 lampjes zitten erin, 90 stukjes. En dat is, dat hele zaakje om dat allemaal in elkaar te zetten. Nou, het moet allemaal sluiten, nou, het moet geen kortsluiting krijgen, want nou, dan krijgen we rare dingen. Nou, dan begin ik met hier bij het begin. Nou, dat is dit. Dit plaats je deze met een bruut. En dan wordt het even zo, nou de handtasten er even af. En dan wippen we mooi in. Zie je, zo gaat het dan. En dan gaan we die kant in. 1. Dan gaan we die kant in. Zo. Nou, zo wordt het dan allemaal opgeruimd. Schroefjes eraf. Nou. En dan gaat dat spultje eraf zo. Nou. En dan met de schroefje er weer op. Maar ja, ik maak dit niet zo vaak. Nee. Nee. Het verveelt misschien toch wel op het duur. Ik weet het niet wat het is. Maar ja, het is ook een ziekte, wil ik niet zeggen hoor. Maar het heeft wel altijd wat. Hoor, die kermisbeweging hoor. Dat is ook nog in die tijd, nou, daar wij over hebben, heb ik nog een mooie luchtskoppel nog staan. Maar ja, daar ben ik nog met bezig gedeeltelijk. Maar die kindervrouw toch niet hebben, want dan krijg ik toch allemaal mot. Want het is wat te klein. Nou, ik moet verhuizen of zo. Nou, ik moet naar iets groots. Klein boerderij of zoiets. En dan gaat het dekje erop. Nou, en daar is de vrouw blij met, want dan is het verder.